En de aandachtsweken sporten meestal wel minder soort dan in de andere weken. De uitraap van de Nationale Sportweken in Ljouwert wordt van de mooie naam terug wethouder Eckhart, Cambuurspeler Ozan Turk en projectleider Jacqueline Kupers. De eerste activiteit die georganiseerd is de Dutch Street Cup. Een landelijke streetvoetbalcompetitie van mensen in een kwetsbare positie in de maatschappij. Nou ja, dat ze ook onderling contact krijgen, dat ze elkaar ook motiveren van nou kom op, je moet er wel bij zijn volgende week, we hebben je nodig. Dat ze gezonder gaan eten, misschien ook wel minder gaan blowen, een ander idee bij een gezond leven krijgen en mee gaan doen. De teams bestaan uit sporters van de vrouwelijksopvang, verslavingszorg en maatschappelijke opvang. Wel, ik rook er wel eens drugs, maar ben ik mee gestopt. Alleen dat ik nu een keer zak ga krijgen nog wel eens, maar ik ben bijna gestopt. En heeft de sport er invloed op? Nou, dat is gezonder nou. Ja. Van anderen weet ik ook wel dat het, nou ja, in moeilijke situaties dat je heel makkelijk tot een terugval zou kunnen komen. Dat het hun gewoon behoed heeft daarvoor, omdat ze elkaar oppeppen. Het werkt. Voor de gemeente is de Nationale Sportweek een eerste stap om mensen in een kwetsbare positie onder het sporten te krijgen. Als gemeente BV Sport ben ik bezig met projecten om te zien van dat we in een week eerst duidelijk krijgen van wat ben nou de sport die mensen graag doen willen en is het er in een week? En kunnen we dat die drempel om te gaan sporten leeg krijgen. Dan is een prijs is een van de dingen dat we daar iets mee doen kunnen. Deze week binnen er nog tal van sportactiviteiten te doen, zoals tennislessen en sportclinics op de atletiekbaan. In Friesland doen het 10 gemeenten mooi onder Nationale Sportweken.